Pardon, politiezaak. Chase, heb je al nieuws? Ja, ik heb net de vluchtwagenchauffeur gearresteerd. Goed werk, Chase. Goeie timing ook, want iemand op het dak van het Rode Café heeft een clown gezien. Dat zou wel eens een van de overvallers kunnen zijn. Ja, of ik ga zometeen iemands verjaardagspartijtje verpesten. Ik ben onderweg. Waar heb ik mijn politiefluitje gelaten? 1 keer fluiten en al het verkeer stopt voor me. Mensen, mag ik even jullie aandacht? Is iemand van jullie toevallig een bankrovende clown? Ach ja, ik was al bang dat het niet zo makkelijk zou zijn. Misschien heeft Ellie iets voor me. Ellie, er is hier geen clown te bekennen. Maak je niet druk. Ik heb de scanner van je zakcomputer net geüpdate. Als je ermee rondkijkt vanaf het dak van het café, kun je zien waar in de omgeving er misschien een dief zit. En dan? Dan arresteer je ze. Laat ik het hier een beetje opvrolijken met wat groen. Dat is al een stuk beter. Prachtig, al zeg ik het zelf. Agent. Wow! Had je me bijna te pakken, ouwe? Na. Wat doe je daar beneden? Kun je niet zo hoog springen? Jij maakt het me wel heel moeilijk om professioneel te blijven, snap je? Woehoe! Ladders! Hey Sjaak, waarom klim je niet in deze bonenstaak? Oeps, sorry, ik heb hem kapot gemaakt. Ik ben dol op ijsjes. Kom naar buiten met je pootjes omhoog. Oh jee! Stop, in naam der wet. Ik ben maar een onschuldige clown. Laat me met rust. Stop, in naam der wet. Goed. Wij kunnen dit zo makkelijk of zo moeilijk maken als jij zelf wilt. Makkelijk.
Ik heb gehoord dat een van de jongens een vrachtschip op zou vluchten als de overval fout zou gaan. Dus, krijg ik nu een mooiere cel? Tuurlijk. Wauw, dat was echt makkelijk. Chase, heb je de overvaller gevonden? Wauw, wat een timing. Ja, we hebben hem. Het lijkt erop dat een van de andere overvallers in de haven verstopt zit. Zou je die ook willen arresteren? Even mijn agenda checken. Laat maar weten als je hem te pakken hebt. Let op de weg, Chase. Fijn. Hoe kom ik daar nou weer binnen? Wow, meneer de agent. Kun je me een plezier doen? Wil je die poort voor me openmaken? Met alle plezier. Mooi. Kom mee. Klim op die kist. En hij is zo omhoog. Ga door die deur daar zo. En vertel hier niks over aan de voorman. Want het is tegen de veiligheidsvoorschriften. Hey, bedankt man. En Hij mondje greep dicht hem tegen. zo uit mijn hand. Hallo? Weet jij hoe ik op dat vrachtschip kan komen? Makkie. Ik hoef alleen maar te fluiten en Harry in de hijskraan takeltje zo de boot op. Perfect. Doe ik graag voor je hoor. Zodra mijn lunch op is. Oké. Oftewel, nooit. Omdat de verrekte zeemeel mijn bammetje heb gejat. Ik ga die boterham wel zoeken. Je kunt mijn bammetje herkennen aan het feit dat het ongeveer zo groot is als een bammetje. Als er komkommer op zit, dan is het niet mijn bammetje. Geef die boterham terug, vliegende rat. Ziet er wel een beetje onsmakelijk uit. Mijn bammetje. Mijn bam... Hey, Harry. Geef deze kerel eens een lift naar de boot. Komt voor de bakker, baas! Bah, de politie! En niet zomaar politie. Ik ben op dreef vandaag. Aan de kant! Stop, anders blijf ik jou
achterna zitten. Moet ik wat langzamer lopen, zodat je me kan bijhouden?